Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Dus laten we meteen met het belangrijkste beginnen. Ansari blijft verantwoordelijk. Dat heeft de rechter gisteren bepaald. En dat betekent dat Houssam Ansari, de 97-jarige Iraans-Amerikaanse eigenaar van Parman International, zeker zo'n $140 miljoen, dat is 250 miljoen gulden, moet betalen aan de Curaçaose verzekeringsmaatschappij Enya. Het Hof heeft dat bepaald. Het kan nog meer worden, afhankelijk van de uitkomst van een nieuwe taxatie van Mullet B op Sint Maarten. Ook over de centrale bank, over de excessieve vergoedingen van ex-commissarissen en hun reis- en verblijfkosten wordt nog nader geoordeeld. Dat gebeurt als er een taxatierapport is van onafhankelijk deskundigen over onder meer Mullet B. Veel vertrouwen in specialisten. Het CMC heeft een onderzoek gedaan, vooral uitgevoerd via WhatsApp, naar mensen die in het ziekenhuis hebben gelegen of polyklinische hulp hebben gekregen. En daaruit komt naar voren dat de mensen die polyklinische hulp hebben gekregen bijna 95% vertrouwen heeft in specialisten. Van de opgenomen patiënten is dat ruim 90%. Voor beide groepen zijn de wachtlijsten wel een probleem. En de CMC wil dat zoveel mogelijk mensen de vragenlijst invullen om een zo goed mogelijk beeld te krijgen. Meer informatie over studeren in Amerika. Gisteren in aanwezigheid van verschillende ministers is een informatiecentrum geopend over studeren in Amerika. Dat gebeurde in aanwezigheid van de consul-generaal van de Verenigde Staten op Curaçao. En het informatiecentrum is te vinden in het SSC-gebouw op het Molenplein. Op die manier kunnen studenten die van Curaçao naar Amerika gaan op tijd en volledige informatie krijgen. Begroting 2024, provisorisch. Dat was de boodschap van de gouverneur van Curaçao, Lucille George Wout. Gisteren noemde ik haar abusiefelijk Lucille goed gedrag. Mijn excuses daarvoor. Ik heb er veel reacties op gekregen. Het was een fout die ik gemaakt heb. Zij hield gisteren de toespraak voor het parlement over de begroting en zoals bekend zal die nog nader worden aangepast. De regering laat wel weten dat ze haar werk doet met een positieve en duurzame insteek voor Curaçao. Dan is er een werknemer van Aqualectra opgepakt. Vorige week meldden we al dat er een man was opgepakt bij een bouwplaats aan de Kaya Elisha. Nu blijkt ook een 41-jarige werknemer van Aqualectra aangehouden. Het gaat in beide gevallen om het stelen van elektriciteitsdraden. In eerste instantie de man die werd aangehouden scheen dat nodig te hebben voor zijn nieuwe gebouw. Maar nu blijkt is er ook iemand van Aqualectra bij betrokken. De aanhouding vond plaats bij de plant van Aqualectra aan de Dokweg. Augustus, topmaand toerisme. Juli was al een enorm goede maand met meer dan 50.000 toeristen. Augustus met ruim 49.000 is ook weer een topmaand. Er kwamen 16% meer toeristen dan vorig jaar augustus. En opvallend is dat er meer mensen uit Noord- en Zuid-Amerika komen en uit de Cariben, maar steeds minder uit Europa. In 2022, in augustus 2022, was 54% van de toeristen op Curaçao nog afkomstig uit Europa. Nu is dat 41%. En dan gaan we nog over naar een ongeluk op de Julianabrug dat gisteren plaatsvond. Een vrouw raakte daar vanwege nog onbekende redenen de macht over het stuur kwijt. Het ging in de richting van Puna. Ze werd opgevangen door de vangrail en daarna door die grote plastic bakken met zand die de overheid enkele weken geleden heeft neergezet. Die hebben ervoor gezorgd dat de vrouw uiteindelijk tot stilstand komt. Ze is gewond geraakt, maar moest alleen maar door de huisarts behandeld worden. Maar ze is vooral heel erg geschrokken natuurlijk. We gaan even over naar de reclame en zijn zo bij u terug met meer nieuws. Censo tá 100% anônimo. Ni CBS, ni e encuestador que tá visitado, no que sa direito de família em particular. Mas bien, nanta interessa para coletar informação de totalidade, para criar vista correto e exacto de Curaçao hogar e habitante. Pa instância na Curaçao, hanya bom data.
cual nang por tomar decisión informal. Para nos país por planificar y desarrollar mejor. Por ejemplo, ¿cuánto gente empleada y desempleada tiene? Den qua barrio, ¿cuánto gas mister de corriente? ¿Y cuánto tiene panel solar? Ora acaba de colectar datos y suman den cifra total, ta desasí de tu información individual. Familia Coopera, sa censo 23, tapahanha vista total y anónimo. PCI é familia aqui, ta coopera. Abo dambe? Panosa con nosta. Dan de hitte op Curaçao. Vanochtend werd al bekend dat er weer code geel is afgekondigd. En de minister van Onderwijs, Sitree van Heidoren, heeft aangekondigd dat voor vandaag, morgen en overmorgen, dus woensdag, donderdag en vrijdag, dit betekent dat de leerlingen eerder naar huis kunnen gaan. Voor het funderend onderwijs betekent dat de leerlingen om 11:30 klaar zijn. Voor het secundair onderwijs worden de lessen ingekort en zijn de leerlingen om 12 uur klaar. Het blijft een groot probleem. Onderwijsvakbond Doen heeft al aangegeven dat ze willen dat er een tropenrooster voor begin juni tot eind september wordt ingevoerd. Natuurlijk met uitzondering van de zomervakantie. Omdat de maanden gewoon warm zijn en het alleen maar warmer wordt op Curaçao. Dan gaan we naar het buitenland toe, want Venezuela en China hebben een strategisch partnerschap gesloten. De twee landen hebben de banden aangehaald en dat maakte de Chinese president Xi Jinping bekend tijdens een bezoek van de Venezolaanse leider Nicolás Maduro aan China. Het is de eerste keer sinds 2018 dat Maduro een bezoek brengt aan Beijing. China en Venezuela hadden al nauwe banden. De Chinezen hebben in het verleden tientallen miljarden dollars geleend aan Venezuela, dat grote economische problemen heeft, zoals u weet. Maduro hoopt onder meer op Chinese steun voor zijn wens om Venezuela toe te laten treden tot landenclub BRICS. Ook wordt er naar verluidt gepraat over een samenwerking tussen China en het Venezolaanse staatsoliebedrijf PDVSA. Er zal binnenkort nog wel meer bekend worden over dit strategisch partnerschap en wat het betekent voor Curaçao en eventueel de raffinaderij. Dan gaan we over naar Censo, want gisteren kwam het nieuws naar voren dat Censo boetes in het vooruitzicht stelt voor mensen die niet mee willen werken aan de enquête. Dat nieuws kwam naar buiten en er werd gesteld dat de boete kan worden uitgedeeld aan mensen die bewust weigeren. We spraken erover met directeur van het CBS, Jean de Boer, en vroegen hem in eerste instantie hoe het nu gaat met Censo. Nou, tegen alle verwachtingen in, laat ik het zo stellen, gaat het toch de goede kant op. Oké. Wij hebben het non-response geanalyseerd en we komen erachter dat het toch een groot deel onbewoonde woningen betreft. Dus het feit dat er heel veel mensen niet mee zouden doen, ligt aan het feit dat heel veel woningen... Er liggen ook, dus daarbuiten staan er gewoon lege woningen of vakantiewoningen. Okay. Dat weten we nu. Maar dan blijft er nog het 25% dat echt niet mee heeft gedaan, om een x-aantal redenen. En dan is de boodschap van, laat je eerst goed informeren. Ondanks het feit dat je nu hebt geweigerd, bestaat nog de mogelijkheid om mee te doen. Dus echt niet, vraag gewoon naar informatie. Je kan ons bellen, je kan het nummer 520 3x27 bellen. Maar het is ook een WhatsApp nummer, dus daar kan je ook een berichtje sturen. Je kan ook bellen naar het nummer 839-2300. Dan word je doorverbonden naar het juiste persoon om informatie te verstrekken. Laat je informeren voordat je een stellig besluit neemt en dat daaraan consequenties mogelijk verbonden zijn. Ja, want dat is een van de consequenties. Als mensen echt weigeren, dan kunnen ze een boete krijgen. Mensen die opzettelijk weigeren, dus met kwaaie bedoelingen iets doen, die zijn strafbaar. Het staat in de wet. En dat mag je gerust opzoeken op onze website. Alle wetgeving dat er nodig is, kan je gewoon opzoeken op onze website. Je kan het doornemen. Maar mijn verzoek, ik wil dat straatje niet inrijden. Nee. Ik wil gewoon dat mensen gewoon
beseffen, we werken voor dit land. Ja. We willen dit land vooruitbrengen. We staan allemaal aan de zijkant te bekritiseren, maar zonder cijfers, zonder goede cijfers, zitten we van alles te schreeuwen. Maar als we goede cijfers hebben, kunnen we gericht het bestuur, zeg maar, bekritiseren. Onder de mensen die weigeren zouden veel Nederlanders zitten. De Boer betreurt dat en benadrukt dat mensen zich eerst goed moeten informeren voordat ze een beslissing nemen om niet mee te doen. Vaak wordt die beslissing gevoed door negatieve en onjuiste berichten op sociale media. Hij hoopt dat mensen voor zichzelf denken en zich niet laten beïnvloeden. Laat al dat terzijde en denk aan het land. Want mensen beweren dat documenten zijn gelekt en dergelijke. Het zijn andersoortige documenten waarmee iets mee gedaan wordt en daar sta ik niet achter. En ik verzamel dat soort informatie niet. Dus het CBS beschikt niet over dat soort informatie. Wij beschikken over cijfers. Maar cijfers zitten beveiligd bij ons. Wij geven geen informatie weg aan de belastingkantoor of aan de justitie en dergelijke. Het is veilig. Het is veilig. En je moet meedoen. En graag meedoen. Ja. Nou, ik wil graag dat je meedoet, maar als je echt opzettelijk dingen doet, dan moet ik het de andere straatje in. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Wij zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Bekijkt u ons via Facebook, druk op dan volgen. En bekijkt u ons via YouTube, druk dan op abonneren. Tot morgen, een hele fijne dag. Tot ziens. Dag.